Nintendo fans. Alles goed? Laat weten in de reacties. En dan ga ik Miitopia spelen met Chara. Want we moeten iets voor Chara gaan doen. We moeten Eevee gaan zoeken. Dus knal je duimpje omhoog en vergeet niet te abonneren. Blijkbaar moet ik gewoon in hetzelfde dorp zijn als waar ik al was. Ja, dat is wel een dope begin. Oké, waar is Eevee dan? Weet iemand waar Eevee is? Hallo, ben jij Eevee? Nee, dit is Donald. Miauw. Oké, doei Donald. Chara, vertel me waar Eevee is. Dit is ook geen Eevee. Dit is Owo. Die houdt van robots. Wat moet ik hiermee? Dit is ook sowieso geen Eevee. Dit is Darth Vader. Oké dan. Hallo, weet jij waar Eevee is? Hoe bedoel je? Je hebt mij nog nooit gezien. Ik heb 2 afleveringen geleden ook met jou gepraat. Waar is Eevee? Oh, wacht even. We moeten hier naartoe, joh. Naar de Nimbus. Dragon Ball Z dingen gewoon hier. We gaan de wolken in, jongen. Oh, snap. Oh, dit ziet er fancy uit. Fancy technology dingen in de wolken. Je weet zelf, G. Kijk, Red, we zijn boven de wolken. Ze zijn zo donzig. Ja, zo licht en zo zacht. Yippie! Dikke vette mega uber hype. Oké, waar gaan we naartoe? Naar boven, naar beneden. Laten we naar boven gaan. Ja, en Sukker is nu ook van de partij. Want Luigi is sick, maar misschien ga ik nog wel meer teamgenoten even wisselen. Dit zijn de robo-genoompies. Ziet er intens uit, robo-genoompies. Red kan ook snuiven. Ik kan klappen krijgen, keer 2. Pak de robo genoompies. Let's go. Nu jij, Sukker. Oh, Sukker prikt Red weer in zijn kont, hoor. Ja, hoor, tuurlijk, joh, Sukker. Nou, we hebben wel gewonnen. Oh, we moeten even een strijdkreet voor Toad doen. Uppie! Oh, we hebben nu alweer een herberg. Dat ging snel. Oh, Mario en Zelda hebben geen ruzie meer. Wat is er ruzie dan? Even kijken of ik voor iemand nog iets betaalbaars kan fixen. Ja, voor Mario kan ik nog een laboratoriumjasje. Een metalen labjas. Want ik wil zeg maar geen dingen kopen die duurder zijn dan 2000 per stuk. Kijk, deze is 2500. Deze is zelfs 4100. 5000. Dus die wil ik eigenlijk even nog niet kopen. Eens even kijken wie me meenemen op pad. Ja, Toad moet nog wel geleveld worden. En Wooloo eigenlijk ook. Voor deze aflevering neem ik Mario, Zucker en Shadow mee. En we zijn hier dus op zoek naar Eevee. Waar is Eevee? Ook, we kunnen weer bovenlangs of onderlangs kiezen. Laten we bovenlangs gaan, want daar staat een kissie. En hier zijn nog meer robotjes. Eigenlijk volgens mij alle vijanden die we al hebben gehad, die komen hier in robotvorm gewoon terug. Lekker Mario. Lekker Rikachu. Kom op, Steve. Steve, ik bedoel Shadow. Pak ze! Lekker! Ah! Oh man, ik heb ruzie met Shadow, man. Ah. Zucker gaat even energie zuigen. Oh, dat doet hij goed. Dan pikt hij HP, zeg maar, van de tegenstander. Dat is wel super nice. Oeh, Chara die doet even een vuurspreuk. Nice. Krijg ik hier een beetje veel XP van? Ja, 1040. Dat is lekker. Ja, dit zijn moeilijkere vijanden. Dus dit is wel nice. En Shadow die kan zichzelf ook gaan healen met noodonderhoud nu. Oké. Robo schedelet, robo gnoompies. Doe je ding, Mario. Pak ze aan. Lekker. Gelijk even een aanval van mij eroverheen. Oh, nee. Oh, ik dacht dat ik ze allemaal zou aanvallen. Niet dus. Godverdorie. Oké. Wat gebeurt er allemaal? Ja, Zucker die wordt genakt. Zucker die gaat zelf ook even nakken. En dan Shadow hier. Die is weer aan het rondknallen. Chara doet even een bliksemaanval als een Pikachu. Jammer dat je geen Nintendo-character bent. Hoppakee. Zucker ook een level omhoog. Ja, hier gaat het hard. Hier krijgen we gewoon heel veel XP. Oh nee, is er nu weer nog iemand ziek? Red is ook ziek. En Luigi was al ziek. Oh, maar Luigi is nu beter. Er worden er wel een hoop ziek de hele tijd hier, jongens. Luigi en Steve zijn level 2 samen. En ook Zucker en Tootje zijn level 2 samen. Maar eigenlijk moet ik denk ik gewoon 3 teams maken, hè? En die moet ik bij elkaar in de kamer zetten. Ik weet niet of je straks zelf je teams mag kiezen. Dat is een beetje het ding. Mario zingt even een mooi liedje voor Zelda. En Zelda doet lekker mee. En ze zingen episch samen. Episch. En ook zij worden level 2. Maar laat het even weten in de comments. Moet ik nu al met 3 vaste teams gaan werken? Of werkt het straks niet zo? Luigi die wil een nieuwe staf, die krijgt hij ook van mij. Dat is wel een mooi staffie, een juwelenstaf. Ja, die is wel sick. Prachtig staffie wel. Shadow die wil weer een nieuw pakkie. Oh, die kost nog maar 1100. Oh, Shadow heeft nog niet heel veel pakjes gekregen van mij, zo te zien. Camouflage pansertje. Ah, dit is wel een mooi ding. Ja, deze staat je goed, jongen. Kijk, maar deze 3 die nu in mijn team zitten, Zucker, Mario en Shadow, die zijn eigenlijk helemaal geen matties van elkaar. Weet je? Die vinden elkaar helemaal niet aardig, dus die gaan elkaar ook niet helpen. Dus dat is eigenlijk helemaal niet handig. Misschien moeten we gewoon de original teams, zeg maar, bij elkaar proberen te houden. Ik weet het niet.
Help me, laat het weten in de reacties. Er is in ieder geval hier wel een groot kissie. Dat is de vakantielapjas, die is voor Mario. Die ziet er wel grappig uit trouwens. Maar laten we gewoon het effect dragen, zodat hij op Mario blijft lijken. Nog meer robots. Mario die heeft nu veiligheidsmasker. Geen idee wat het is. Oh, dan word ik beschermd ofzo? Lekker Mario, dankjewel. Wow, en wij komen in de ultieme hype. We hebben al niveau 21 samen. Een prettige relatie. En Zucker vindt het niet leuk. En Mario vindt het niet leuk. En ik weet niet wat er allemaal gebeurt, maar emotioneel zijn ze allemaal niet oké, deze gasten. Ik weet niet, Shadow die is ook zich kapot aan het lachen, die doet ook helemaal niks meer. Ja, weet je, dan doet Mario het maar allemaal. Mario, fix jij het gewoon even. Hoppakee, ik gooi er een blaadje overheen en klaar. Ik weet niet wat mijn team aan het doen is, jongens. Dit zijn niet de beste vrienden. En dan moeten we gewoon nog een keer battelen, nu tegen alle vijanden gemixt lijkt het wel. Mario die doet een snoepje eten. Ah, jongen. Jongen, dat is toch helemaal niet nodig, joh. I got your back, man. Ik heb zoveel poedertjes. Dat heb je helemaal niet nodig, joh. Pak ze. Oh, wow, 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 wow. Ik krijg een extra groot wapen. Oh, ik krijg een extra groot blaadje. Oh, dat was helemaal poep. Dat deed maar 37 damage. Dat is helemaal niet zoveel. Hier, jongens. Ik help jullie weer. Jullie moeten niet zo boos doen op mij de hele tijd. Ik help jullie de hele tijd, man. Come on, Shadow. Snuif ze kapot. Come on, Chara. Mega vuur. Bam. En uiteindelijk winnen we gewoon van iedereen. Deze battles duren wel langer. We komen nu wel in de moeilijkere battles, zo te zien. Ik heb 20 MP snoepjes gegeten. Ja, vooral Shadow continu. Die heeft bijna allemaal snoepjes opgegeten. Blijkbaar krijgen we er een goddelijk geschenk van. MP snoepjes zijn effectiever. Nou, helemaal top. Ik wist niet dat dat zo werkte, maar goed, oké. Misschien had ik dat dan vaker moeten doen, snoepjes eten. Terwijl Red weer beter is. En ik mezelf ga trakteren op een champignon bloemetje. Lekker hoor, champignonnetjes. Ik wil wel in het geel. Ik wil altijd in het geel. Hoppa. En Toad die wil bokshandschoenen. Weet je, 2500. Ik vind het eigenlijk net iets te veel. Maar volgens mij gaan we nu echt wel een beetje richting die 2000 range. En zeg eerlijk, Toad met bokshandschoenen is gewoon dik episch. Ik vind dat Nintendo nu gewoon een Toad boxing game moet gaan maken. Oh, wat is dit dan? Wat is dit dan? Dit is niet Eevee, dit is een Battleship Eevee. We moeten tegen een Eevee UFO. Dit is wel grappig. Oh, wow, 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 wow. Die UFO die steelt gewoon al mijn HP bananen. Dat is niet oké, jongen. Laat mijn HP bananen met rust. En laat mijn Shadow met rust, jongen. Oké, jongens, kom op. Aanvallen die handel. Bam. Lekker Shadow. Eentje is er weg. Kom op Zucker. Zucker gaat samen met Mario. Lekker gedaan jongens. Nou, nu hebben we alleen nog last van die UFO. Eens even kijken wat die UFO gaat doen. Voorlopig niks, want Mario gaat iets doen. En wij gaan Mario helpen. Oh, we gaan keihard jongen. Ik weet niet. We zijn nu opeens echt super aardig opeens weer voor elkaar. Bam. Kijk die UFO gaan. Ja, die UFO heeft wel knijt te veel HP jongen. Het is tijd voor een lentebriesje. In mijn nieuwe champignonnenpakkie. Iedereen helpt me trouwens. Ze helpen me alle drie. Super nice. Lentebriesje plus 3. Hoppa. Nice. Even kijken wat Zucker hier gaat doen. Oh, die zorgt ervoor dat de Eevee UFO niet goed oplet. Maar alsnog gaat hij me gewoon klappen. Hier, jongens. Ik heb strooisel voor days. Eevee UFO is nu, denk ik, ongeveer voor de helft kapot. En Shadow, die stuurt Mario er even op af. Mario wordt er wel een beetje boos van, maar hey. Het was een 122 HP treffer. En Chara doet een 141 HP treffer. En een 93 HP treffer. En dan Zucker nog. Die wordt ook geholpen. 88 HP treffer. We gaan hard. We gaan hard. Ik denk dat we hem bijna hebben. Ja, hij heeft nog maar een kwart van zijn HP. En ik ga even met Epona een tik uitdelen. Dan nu Shadow. Die geeft ook een behoorlijke tik. Ja, dit gaat goed komen jongens. Dit gaat ons lukken. Ook gaan we de Eevee UFO verslaan. En het is al gebeurd. Ik denk alleen dat het niet zo'n hele mooie Eevee is, als ik heel eerlijk ben. Want volgens mij stond hij hier al naast. We krijgen wel echt lekker veel XP. Shadow gaat een level omhoog. En met de bonus ervaringspunten laat ik Zucker ook een level omhoog gaan naar level 16. En ja, dit is Eevee's gezicht. Die wordt daarop geplant. Dit is toch... Eevee heeft een baard. Nou, jongens. Dit is toch geen Eevee. Dit is eerder een Beefy. Ken je dat, Beefy? Oh, vroeger als ik op vakantie ging, toen ik nog klein was, toen kochten mijn ouders altijd Beefy voor onderweg. Dat was zo lekker. Hashtag nospon. Was gewoon lekker. Chara zegt, zeg Eevee, dat is een tijdje geleden. Ik schrok enorm toen ik zag dat een monster je gezicht had gestolen. Maar trouwens, deze kerel, die wil je iets vragen. Yo, Eevee, kerel. Eevee zegt, een duisterdere vorst. Wacht eens even. Ik heb wel iets duisters gezien. Die donkere schaduw die hoog door de lucht zweefde. Zou dat die duisterdere vorst kunnen zijn?
Ik vraag, heb je wel eens gezien waar die vloog? En Eevee zegt, nou, ik herinner me ineens dat ik nog iets heb gezien. Een enorme toren in de lucht. En toen de schaduw die toren bereikte, verdween de schaduw ineens. En die toren, die is daar. No, de wolkenkrabber. Hier verschuilde duisterdere vorst Mr. Iwata zich. Oh, maar ik ben hier nog helemaal niet klaar voor, jongens. Ik moet toch eerst trainen? Ik moet me nu naar die toren laten brengen volgens de game. Maar sommige characters zijn nog maar level 12. Hoi Rabbit. Hoi. Ja, dankjewel voor je foto. Top, dankje. Hoi, mazzel. Doei. Maar dit gaat toch nooit redden met mijn teampie? Waar er nog een paar van level 12, 13 en 14 zijn. Waar moet ik gaan trainen, jongens? Waar moet ik ervoor gaan zorgen dat dit een Uber-team wordt waarmee ik de eindbaas kan verslaan? Of kan ik nu de eindbaas al verslaan volgens jullie? Laat het weten in de reacties. Doe je duimpje omhoog en dan zie ik jullie bij de volgende video. Ik weet nog niet welke video dat gaat worden, maar dat zien jullie morgen. Mazzel.